Bij mij staat Ricky Simons van Veldeke Krinkermun. Ricky, wat gaat er gebeuren? Nou, we hebben hier vandaag het grote Remuns dicté. Dat is al jaren niet meer gebeurd. Maar omdat er nu onder in de biep de tentoonstelling Remuns zo gek nog niet loopt, dachten we dat doen voor in deze periode en op deze plek. Met als thema dus ook die expositie. Ja. Hoeveel zinnen kregen de mensen? Nou, dat werd een stuk of 10. We hebben het niet te moeilijk gemaakt, maar daarna, ook voor de mensen die kijken naar deze uitzending, dan komen de zinnen in beeld en dan kun je gaan kijken of je het zo ook hebt geschreven. Ja, dus iedereen kan toen ook nu metschrijven en dan kunnen we straks kijken of het goed was. Goed zo. Schrijf maar op. In de biep in Remuin. Kunt ze nu een tentoonstelling over het Remuns bekijken? Punt. In de biep in Remuin kunt ze nu een tentoonstelling over het Remuns bekijken. Punt. Daar hing ook een leesplankje met Remunse, Zwaamse en Burgoense woord. Wie? Daar hing ook een leesplankje met Remunse, Zwaamse en Burgoense woord. Wie? Dubbele punt. Boterham. Eten. Zit je me kwijt? Dan begin ik nog eens opnieuw. Daar hing ook een leesplankje met Remunse, Zwaamse en Burgoense woord. Wie? Dubbele punt. Boterham, eten, non de duke, hond, en kind. Ik zal ze nog eens houden, ja. Boterham, eten, non de duke, hond en kind. Punt. Ik lees de zin nog eens, dat je nog even kunt kijken. Daar hing ook een leesplankje met Remunse, Zwaamse en Burgoense woord. Wie? Dubbele punt. Boterham. Eten. Non de duke, hond en kind. Punt. Daar hing ook een leesplankje met Remunse, Zwaamse en Burgoense woord. Wie? Dubbele punt. Boterham, eten,
non de duke, komma, hond en kindje. Punt. Zin 3. Schra Schepkes en Louis van Kakkeren vinden het weer vandaag niet kaat, naad en schoeverechtig. Schra Schepkes en Louis van Kakkeren vinden het weer vandaag niet kaat, naad en schoeverechtig. Schra Schepkes en Louis van Kakkeren vind je het weer vandaag niet kaat, komma, naad en schoeverechtig. Ik lees zin 3 nog eens met de namen heel duidelijk. Schra Schepkes en Louis van Kakkeren vind je het weer vandaag niet kaat, komma, naad en schoeverechtig. Punt. Schra Schepkes en Louis van Kakkeren vind je het weer vandaag niet kaat, komma, naad en schoeverechtig. Punt. Zin 4. Bekende Remunjenaren hebben laten weten wat ze het schoonste woord vinden. Gekoos nematisch. Etty gezwank, Karen klommelerieën en Reinhard Wuiles. Bekende Remunjenaren hebben laten weten wat ze het schoonste woord vinden. Bekende Remunjenaren hebben laten weten wat ze het schoonste woord vinden. Punt. Gekoos, aanhalingstekens openen, nematisch, aanhalingstekens sluiten. Komma. Gekoos, aanhalingstekens openen, nematisch, aanhalingstekens sluiten, komma. Etty, aanhalingstekens openen, gezwank, aanhalingstekens sluiten. Ik doe dat nog een keer. Karen, aanhalingstekens openen, klommelerieën, aanhalingstekens sluiten. En Reinhard Wuiles. En Reinhard, aanhalingstekens openen, Wuiles, aanhalingstekens sluiten, punt. Ik ga nog eens beginnen. Bekende Remunjenaren hebben laten weten wat ze het schoonste woord vinden. Punt. Gekoos, aanhalingstekens openen, nematisch, aanhalingstekens sluiten. Komma. Etty,
aanhalingstekens openen, gezwank, aanhalingstekens sluiten, komma. Karen, aanhalingstekens openen, klommelerieën, aanhalingstekens sluiten. En Reinhard, aanhalingstekens openen, Weules, aanhalingstekens sluiten. Punt. Ik doe een vrucht nog een keer de ganse zin. Bekende Remunjenaren hebben laten weten wat ze het schoonste woord vinden. Punt. Gekoos, nematisch, Etty, gezwank, Karen, klommelerieën en Reinhard, Weules. Punt. We gaan verder met zin 5. Charlotte Roos. Schoon is dat ze bepaalde woord met sleeptoon of met stoottoon kunnen uitspreken. En dat ze dan gaat anders betekenen. Een haas tegen de kei en een haas op het veld. Schoon is dat ze bepaalde woord met sleeptoon of met stoottoon kunt uitspreken. En dat ze dan gaat anders betekenen. Dubbele punt. Schoon is dat ze bepaalde woord met sleeptoon of met stoottoon kunt uitspreken. En dat ze dan gaat anders betekenen. Dubbele punt. Een haas tegen de kei. En een haas op het veld, punt. Schoon is dat ze bepaalde woord met sleeptoon of met stoottoon kunt uitspreken. En dat ze dan gaat anders betekenen, dubbele punt. Een haas tegen de kei en een haas op het veld. Punt. Zin 6. Wets toe wem als einzigste speler in de Schinderhannes geen plat, maar Hollands spreekt. Dat is de duivel. En dat waar in 1865. Dus de steek onder water naar Holland. Wets toe wem als einzigste speler in de Schinderhannes geen plat,
maar Hollands spreek? Vraagteken. Het toe, wem als einzigste speler in de Schinderhannes geen plat, maar Hollands spreek? Vraagteken. Dat is de duivel. En dat was in 1865. Kunt je met cijfers schrijven. 1865. Dus een steek onder water naar Holland. Het toe, wem als einzigste speler in de Schinderhannes geen plat, maar Hollands spreek? Vraagteken. Dat is de duivel. En dat was in 1865, dus een steek onder water naar Holland. Punt. Tuurlijk. Wat toe wem als einzigste speler in de Schinderhannes geen plat, maar Hollands spreek? Vraagteken. Dat is de duivel. En dat was in 1865, dus een steek onder water naar Holland. Punt. Dat is de duivel en dat was in 1865, dus een steek onder water naar Holland. Punt. En nu speciaal voor Luc, maar dan moet ik er allemaal in metschrijven. Zin 7. Met vastelavond gebeurt gewoon alles in het plat. De leedjes natuurlijk, de butenredners met haar buten, de optochtdeelnemers met haar teksten en niet te vergeten de zittingen, de boontjeavonden en de kindermusical. Met vastelavond gebeurt gewoon alles in het plat. Dubbele punt. De liedjes natuurlijk, komma. De butenredners met haar buten, komma. De butenredners met haar buten, komma. De optochtdeelnemers met haar teksten. De optochtdeelnemers met haar teksten. En niet te vergeten de zittingen, komma. De boontjeavonden en de kindermusical. Punt. Met vastelavond gebeurt alles in het plat. Dubbele punt. Oh, sorry. Met vastelavond gebeurt gewoon alles in het plat. Ja. Ja, sommige mensen die liggen begaafd. Met vastelavond gebeurt alles gewoon in het plat. Dubbele punt. Met vastelavond gebeurt gewoon alles
in het plat, dubbele punt. De leedjes natuurlijk, komma. De butenredners met haar bute, komma. De optochtdeelnemers met haar teksten. En niet te vergeten de zittingen, komma, de Boontjeavonden en de kindermusical, punt. Als cadeautje kreeg je nou eens de ganse zin. Met vastelovend gebeurt gewoon alles in het plat, dubbele punt. De leedjes natuurlijk, komma. De butenredners met haar bute, komma. De optochtdeelnemers met haar teksten. En niet te vergeten de zittingen, komma. De Boontjeavonden en de kindermusical, punt. Zin 8. Voor heel veel mensen is het spreken van remuns een manier om te laten zien wem ze zien en hoe ze zich thuis voelen. Dat doen ze graag bij een geboorte, communie, sterfgeval of een trouwerie in de familie. Voor heel veel mensen is het spreken van remuns een manier om te laten zien wem ze zijn. Het spreken van remuns een manier om te laten zien wem ze zijn. En hoe ze zich thuis voelen. Punt. Dat doen ze graag bij een geboorte. Dat doen ze graag bij een geboorte, komma. Communie, komma. Sterfgeval of een trouwerie in de familie, punt. Dat doen ze graag bij een geboorte, komma, communie, komma, sterfgeval of een trouwerie in de familie, punt. Voor heel veel mensen is het spreken van remuns een manier om te laten zien wem ze zien en hoe ze zich thuis voelen. Punt. Dat doen ze graag bij een geboorte, komma, communie, komma, sterfgeval of een trouwerie in de familie. Punt. Zo. Nog een keer. Voor heel veel mensen is het spreken van remuns
een manier om te laten zien wem ze zijn en waar ze zich thuis voelen. Punt. Dat doen ze graag bij een geboorte, communie, sterfgeval of een trouwerie in de familie. Punt. Zin 9. Er waren periodes in de geschiedenis dat het plat in een nadelig daglicht sting en het Hollands de maatstaf was. Platkallen werden boers gevonden en kinderen hadden er nadeel van. Maar vanaf de jaren 80 van de vorige eeuw kijkt me er gelukkig weer anders tegenaan. Er waren periodes in de geschiedenis dat het plat in een nadelig daglicht sting en het Hollands de maatstaf was. Punt. Er waren periodes in de geschiedenis dat het plat in een nadelig daglicht sting en het Hollands de maatstaf was. Punt. Platkallen werden boers gevonden. Platkallen werden boers gevonden. En kinderen hadden er nadeel van. Punt. Platkallen werden boers gevonden. En kinderen hadden er nadeel van. Punt. Maar vanaf de jaren 80 van de vorige eeuw, kijkt me er gelukkig weer anders tegenaan. Maar vanaf de jaren 80 van de vorige eeuw kijk me er gelukkig weer anders tegenaan. Punt. Maar vanaf de jaren 80 van de vorige eeuw kijk me er gelukkig weer anders tegenaan. Er waren periodes in de geschiedenis dat het plat in een nadelig daglicht sting en het Hollands de maatstaf was. Punt. Platkallen werden boers gevonden en kinderen hadden er nadeel van. Maar vanaf de jaren 80 van de vorige eeuw kijkt me er gelukkig weer anders tegenaan. Punt. En dan nu dadelijk de laatste zin, dat zult je blij zijn. Zin 10.
Laat ons groots zijn op Oosttaal en die voor de toekomst bewaren door ze vooral te blijven spreken en door te geven aan Ooskier. Laat ons groots zijn op Oosttaal. Laat ons groots zijn op Oosttaal. En die voor de toekomst bewaren door ze vooral te blijven spreken en door te geven aan Ooskier. Punt. Laat ons groots zijn op Oosttaal en die voor de toekomst bewaren door ze vooral te blijven spreken en door te geven aan Ooskier. Punt. Laat ons groots zijn op Oosttaal en die voor de toekomst bewaren door ze vooral te blijven spreken en door te geven aan Ooskier. Punt. Je hebt net metgedaan met de dicté, viel het met? Nou, ik vond toch wel bepaalde woorden erg moeilijk. Ja. Ik was niet te veel bij nadenken eigenlijk. Gewoon schrijven wat ze denkt. En dan, dan komt dat wel goed, denk ik. Maar ik denk toch dat ik veel woord niet goed heb geschreven. Was het leuk om met te doen? Wel heel erg leuk. Ik ga zo van, ja, ik ben oorspronkelijk van Remeun. En ik vind het toch wel chic dat ik dat... dat zeggen ze trouwens geen niet chic, dat zeggen ze schoon. Voor dan toch nog eens met te kunnen doen. En daar leert ze alleen wel van, denk ik. En mensen die wat fouten maken, die leren ook. Gerard heeft net metgedaan met het dicté. Ja. Viel het dich met? Sommige woorden wel, maar er zijn toch wel nog altijd heel moeilijke woorden tussen. Daar moest je wel heel goed over nadenken. Ja. En dan moest je snel schrijven. En dat makkelijke schreef ze dat het eerst op. En de moeilijkste woord, dan wacht ze weer even. Dan loest ze weer. Dat de zin nog een keer begint. En dan nog een keer. En dan, maar er zijn altijd weer wie dat denkt. Er zit ook nog een tactiek aan. Er zit ook nog een tactiek bij. Ja. Weet je. En ik heb het zelf nog een keer teruggelezen. Ik kan het voor mezelf wel lezen en begrijpen. Maar of dat de tekst goed is wat ik opgeschreven heb, dat weet ik niet. Maar goed, dat wacht de vraag. Maar ik denk toch wel dat er uiterlijk veel fouten zijn. Oh yeah. Wat hield ze vast? Wat leert ze los? En wat neemt ze met? Wat leert ze heen? Lekt de wortels maar bloot. Schuif het zand aan de kant, welke kant? Wil ze uit? De wortels die gaan Diep in de grond. nemen mich mee. Dan wordt verleden ontstond. Blauw wij je weg naar een andere plek, gewoon echt mee. Blijf ik staan. De koffer is al ingepakt. Hier heb ik zo lang op gewacht. De bes onderweg. Dus kijk nou verroet, de bloesem die bloeit en de wereld die groeit. De horizon riekt, steekt geen hand doet, griep me vast. Ik kom thuis. De koffer is al ingepakt. Hier heb ik zo lang
achter het kijkspiegel, ja, die loopt. In de Biep in Remuyn kent ze nu een tentoonstelling over het Remuins bekijken. Punt. Daar hing ook een leesplankje met Remuinse, Zwaamse en Burgoense woord wie, dubbele punt, boterham, eten, non de duke, hond en kindje, punt. Schaar Schepkes en Louis van Kakkeren vinden het weer vandaag niet kaat, naad en schoeverechtig. Bekende Remunjenaren hebben laten weten wat ze het schoonste woord vinden. Gekoos nematis, Etty gezwank, Karen klommelerieën en Reinhard wuiles. Schoon is dat ze bepaalde woord met sleeptoon of met stoottoon kunnen uitspreken en dat ze dan gaat angers betekenen. Een haas tegen de kei en een haas op het veld. Wets toe wem als einzigste speler in de Schinderhannes geen plat, maar Hollands spreekt. Dat is de duivel. En dat waar in 1865. Dus de steek onder water naar Holland. Met vastelavond gebeurt gewoon alles in het plat. De leedjes natuurlijk, de butenredners met haar buten, de optochtdeelnemers met haar teksten en niet te vergeten de zittingen, de boontjeavonden en de kindermusical. Voor heel veel mensen is het spreken van Remuins een manier om te laten zien wem ze zien en hoe ze zich thuis voelen. Dat doen ze graag bij een geboorte, communie, sterfgeval of een trouwerie in de familie. Er waren periodes in de geschiedenis dat het plat in een nadelig daglicht sting en het Hollands de maatstaf was. Platkallen werden boers gevonden en kinderen hadden er nadeel van. Maar vanaf de jaren 80 van de vorige eeuw kijkt me er gelukkig weer anders tegenaan.
Laat ons groots zijn op Oosttaal en die voor de toekomst bewaren door ze vooral te blijven spreken en door te geven aan ons kinderen. Ja, dat doet het Romeins zo geweldig. Let's brengen. Het heeft geen geheimen voor dich. En dan hebben we nog een man met streekproducten hier allemaal uit de buurt. Karen, de bus derde geworden. Ja, heel leuk. Onverwachts. Inderdaad. Ik ga het zelf hadden we het er straks over. Ik denk nou, als ik met 30 foto's er vanavond kom, dan blikken er maar 12 te zien. Dus ja, ik vind het wel leuk. Ja, maar ook dingen weer geleerd. Dus dat vind ik eigenlijk het allerleukste. Leuke middag gehad. Ja, helemaal. Ja, zeker. Dirk, de bus tweede geworden. Ja, Ja, dat was eigenlijk nek aan nek met Luca. ja, één feitje te veel, dus het was echt spannend, ja. Ja. Is dat nu weer een competitie met hem? Ja, nou ja, we werken ook samen bij het Zwetskammerzol, het vastelavondsblad van de duo hier in Remun. Dus we werken natuurlijk ook heel veel samen, dus het was natuurlijk altijd te verwachten dat we doen bijeen zouden liggen. Ja, een beetje gezonde rivaliteit is wel leuk, maar uiteindelijk het is gewoon leuk om te doen, dat is het belangrijkste. Volgend jaar binnen. Hopelijk. Gewoon veel oefenen. Succes. Dank je. Luc, tu hebt zien een compaan verslagen. Ja, met één foutje. Dus we zitten heel dicht, we zijn aan elkaar gewaagd. Ja, dat zag jij ook al. Wel blij met. Ja, zeker. Ja, dit was wel een beetje die werktrein eigenlijk, hè? U zegt mijn werkterrein? Ja. Ja, het Romeins schrijven en spreken. Maar ik ben niet ontevreden. Niet ontevreden. Heb je een leuke middag gehad? Ik heb me heel erg geamuseerd. Dankjewel.